Afspraak in het kinderdagverblijf van Playmobil. Alle kinderen en mensen liggen te slapen in het kinderdagverblijf. Dit zijn ze allemaal. Maar ineens hoort een kind dat de deur wordt opengebroken. En ze durft niet meer op te staan, want ze is zo bang. Ah, ik ben binnen, zegt de boef. Waar zal ik heen en wat zal ik stelen? Oh jee, ik ga mama waarschuwen, denkt het prinsesje. Dit meisje hoort de boef en loopt naar haar moeder toe. Mama, ik ben zo bang. Er is iemand binnen. Hij wil alles stelen. Oké, ik bel de politie. Waar is de telefoon nou? Oh nee. Ook daar, bij mama. Hallo, u spreekt met het kinderdagverblijf van Playmobil. Ja, er is een boef bij ons binnen. Komt u zo snel mogelijk. Ik hang nu op. Dag. Ik ga weer verder slapen. Zo, nu komt hij. Ze is de politie. Zo, ik stap in. Maar dan hoe moet ik eigenlijk instappen? Oh ja, zo. En mijn vriendin stapt ook in. Zo, en nu heb ik kat dicht. En straks gaat de boek ook achterin. Daar is het kinderdagverblijf. Ja, hij is er. Oh nee, politie! Ik moet mijn handen omhoog doen, anders schiet hij die. Nee, nu heb ik jou, zegt ze dapper. Jij gaat mee naar de gevangenis, gekke boef. Nu stapt de politie uit. Politie, handen omhoog of schiet! Oké, ik kom al mee. Hey, je bent de boef die bij ons in de gevangenis hebt gezeten. Dit is de boef. Nu ga jij maar achterin. En ik hou jou goed in de gaten. Dan zit ik alweer in die stom gevangenis daar. Dat hoorde ik en dat mag je niet meer zeggen. Dankjewel voor het meisje. Dankjewel, meisje. Oké, dag. Zo, mama heeft er helemaal niks van gemerkt, alleen het is een beetje een rommeltje. Nou, en nu weer snel naar huis. De boef stapt uit. En hij rent snel naar zijn gevangenis. De politie is er nog niet eens uit. Wauw! En snel liggen, zodat niemand me ziet. En nu ligt hij in zijn bed. Dit was het dan weer voor vandaag en dit was deel 4, de inbraak. Dag!